zoveel. Hoe gaat deze werking? Dat is nu hopelijk duidelijk voor jullie. Doe zeker even een blauw duimpje achter omhoog als je Mindtopia heel erg awesome vindt. Ja, kijkers van mijn kanaal. Mijn naam is Dan, oftewel de Rotjoch. En welkom weer terug bij een nieuwe video op de kanaal, oftewel Rotjoch. En we spelen weer Mindtopia. We zitten in het zo'n mooie Cosmopolitan-stijk. Maar ja, de serie blijft Mindtopia heten, want zo heet eigenlijk de server nog steeds Mindtopia. En ik sta nu in het o zo mooie Cosmopolitan en dit is de stad waar ik sinds gisteren, of de vorige episode dus, burgemeester ben geworden. En ik sta nu voor mijn gemeentehuis en vandaag ga ik burgemeesterwerk verrichten voor jullie. Want ik heb jullie comments gelezen en die zijn allemaal, ja deel wordt burgemeester, doe het, doe het, doe het. En heel veel van jullie wisten al dat ik burgemeester was geworden. Maar ja, als jullie zeggen van, hé jongens, doe maar niet, dan gaan we dat even anders doen. Dus dan veranderen we dat gewoon. In ieder geval, jongens, meisjes, dames en heren, welkom bij mijn prachtige gemeentehuis. Ja, dit is mijn gemeentehuis van Cosmopolitan en ik ga even wat laten zien. Want ik ben sinds gisteren dus burgemeester en ja, het is nog allemaal een chaos. Het is echt een gigantische rotzooi geweest eigenlijk in Hero, want dat is wel goed achtergelaten, zeg maar, qua boekjes en zo, maar niet qua sommige aanvragen, want de vorige burgemeester Jan de Engelman, die heeft het heel goed gedaan, die kon helaas niet verder met Mindtopia, want die had het nogal druk, dus die dacht, nou, ik ga het andere werk doen in Mindtopia, dus dat is weer gestopt en dan mag ik het overnemen, maar zoals je kan zien heeft Jan de Engelman echt niet echt iets moois gedaan, want ik ga naar mijn kantoortje toe en ik ben burgemeester van de meest welvarende, rijke stad van heel Mindtopia en dit is mijn kantoor. Dit is mijn kantoor. The fuck? Lijkt meer een klerenkast of zo, weet je wel? Het is klein, het is krap, het is vies, het ziet er niet uit. Mijn uitzicht is de trap en de andere uitzicht is de kamer van mijn wethouder Sander, die wel een mooi uitzicht heeft. Dus dat is het eerste wat ik ga doen. Volgende keer ga ik een bespreking hebben met Flapperino, degene van het bouwbedrijf van Cosmopolitan, die mijn gebouw gaat aanpassen, want dit ziet er niet uit. Ik heb dus wel iets voor elkaar kunnen krijgen al, want ik was er sowieso met iets niet eens, dus dat is gefixt. Ja. Dus, ik ben niet echt tevreden met hoe het er hier uitziet, dus dat ga ik allemaal laten aanpassen. Dit is een aanvraag die ik goedgekeurd heb, maar voor nu leg ik hier even mijn spulletjes in die ik bij me heb. Over alles wat ik niet nodig heb. Biertje, daar hoef ik eigenlijk niet, pickaxe hoef ik ook niet bij te hebben. Ik dit ook niet, andere kleren. Want ik heb, zoals je kan zien, heb ik gekregen. Tadaa! Een burgemeester outfit, dus burgemeester Cosmopolitan outfit. Je ziet het hier zo, alleen voor de burgemeester Cosmopolitan. Daar ben ik heel erg blij mee. Protection 4. En ja, het ziet er goed uit. Ik bedoel, yo, ik zie er goed uit als burgemeester. Lekker strak en we gaan burgemeesterwerk doen. Maar. Laatst is Cosmopolitan een klein beetje dicht geweest, gesloten geweest. Aangezien niet alle zaken helemaal op orde waren. Want het is natuurlijk als burgemeester niet alleen maar in series zijn we mee, maar ook natuurlijk als echte spelers, wat jullie een leuke tijd hebben. En alles bijgehouden moet worden. Nu had Jan de Engelman alles goed geregeld qua inschrijvingen, hoe dat moest. Maar het probleem wat hij heeft iets niet gedaan wat netjes is. Hij heeft iets heel veel persoonlijke privéafspraken gemaakt, mondelinge afspraken gemaakt met mensen. Waardoor eigenlijk alles een beetje in de soep meegelopen is. De aanvraag niet lekker loopte. Maar vanaf vandaag heb ik het wel maar weer geopend. En vandaag ga ik weer mensen toelaten in mijn stad. Terwijl het hier begint te regenen in het zo'n mooie Cosmopolitan. Maar ja, dus dat is een beetje kloten. Het was even dicht geweest in Cosmopolitan. Maar nu ga ik met jullie wat aanvragen beantwoorden. Want die zijn natuurlijk opstapelen. Ik heb gisteren 10 mensen toegelaten weer in Cosmo. Want op dit moment is Cosmopolitan de meest eigenlijk gewilde stad van alle steden. Nou, je kan in ieder geval als je aankomt, Duro. Het was eerst heel erg lelijk. Je zag helemaal niks. Nu is het vrij duidelijk. Plotaanvragen over de gepost. Kan dus hier dan. Nou, gaan we het als eerst even kijken. Met plotaanvragen helemaal leeg. Laten mijn wethouders goed werk geleverd hebben. Want gisteren zat er nog wat in. Dus een van mijn wethouders heeft goed gehandeld. En die heeft het leeg gehaald. Dus dat is mooi. Dat is helemaal chill. Helemaal Gucci. Maar tijd om echt burgemeesterwerk te gaan doen. En dat is helaas voor mij op dit moment de eerste episode als burgemeester. Het meest saaie wat er is als burgemeester. Maar ja, wel het meest belangrijk wat er is. Mensen aannemen in jouw stad. Heel veel mensen willen dit hebben als hoofdstad natuurlijk, Cosmopolitan. Het is inderdaad een leuke stad, het is een mooie stad. Nou, het is eigenlijk vooral YouTube City, want alle YouTubers wonen hier. Ik bedoel, ik ga hier wonen natuurlijk ergens op Uptown. Joris, de man van Joris staat hier. David zit hier, Cosmo zit hier. Kutrax zit hier ook in deze stad. Zero Dot woont in deze stad. Het is hier gewoon een en al YouTubers. Dus daarom wil iedereen hier wonen. Ja, dat gaat niet zomaar. Je moet natuurlijk eisen hebben om hier te mogen komen.
En dat is, zijn vervelende moeilijke eisen. Dus dan ga ik even al die steden langs met die aanvragen om te kijken of mensen inderdaad een briefjes invullen. En ik ga laten zien, hoe kom je in Cosmopolitan? Dat ga ik jullie dus laten zien. Nou, Hollandia eerst. En dan moet ik even in Hollandia lopen naar zeg maar, een aanvraaghokje. Want er zijn aanvraaghokjes gemaakt. Nou, als het goed is toevallig helemaal aan de andere kant. Dus ik moet even sprinten. Kom op, waarom sprint ik niet? Wacht, ik sprint al. Oké, nou, ik was aan het sprinten. Oh man, dus we wachten een heel stuk lopen. In ieder geval een stukje lopen. En er zijn allemaal aanvraaghokjes gemaakt. En die aanvraaghokjes kan je aanvragen van... Hé, hey, ik wil graag in Cosmopolitan wonen. Of in Heratopia. Of in... Nou, Heratopia of Industrial. Er zijn natuurlijk de zone 2 steden. Ja, kan je dan wonen. Dan moet je een paar aanvragen voor invullen. En die aanvragen worden dan goedgekeurd of is afgekeurd door je burgemeester. Nou, in mijn geval, dat is het allereerste dat ik jullie even laat weten. Als ik je aanvraag niet goedkeur, dus afkeur, krijg je geen briefje van ons binnen. Want anders is het gewoon te veel werk. De company is trouwens ook iets, dan moet je je KVK, als je een bedrijf wil hebben in Cosmopolitan, moet je dat hier aanvragen. Niet bij mij, niet bij de burgemeesters, niet bij de gemeente. Hier de company in Hollandia. Dat je het alvast even weten. Maar in ieder geval dus, die aanvragen, als die dus niet goedgekeurd worden, maar afgekeurd worden, moet je niet gaan zeggen, nou ja, ze reageren niet, ik weet het niet. Nee, als je geen antwoord hebt gekregen, ben je niet aangenomen. Ben je wel aangenomen, krijg je trouwens ook geen antwoord. Oké, okay, deze man heeft gewoon een verlaging aangevraagd om zijn auto hier neer te zetten. Maar, krijg je ook geen antwoord. Maar dan zie je in één keer in de chat natuurlijk dat jouw naam blauw is geworden. Dat je in Cosmopolitan zit. Dan krijg je zelf binnen en zone 2 in kan. Dan kom je vanzelf achter. Als ik bijvoorbeeld nu praat, is mijn naam is rood. Omdat ik natuurlijk staf ben. Maar normaal gesproken, als je in Cosmopolitan woont, is je naam, volgens mij donkerblauw. Woon je in... Straks ja, was je naam geel. Dus als je naar het achterkomt, hé, mijn naam is lichtblauw, ben ik aangenomen in Cosmopolitan. En dan moet je actie ondernemen. Want ik ga nu laten zien hoe je precies moet inschrijven. Want. Er zijn een paar eisen die je moet voldoen als je in Cosmopolitan wil wonen. Hier staat het eigen eisen van Cosmopolitan. Level 3 of hoger. Dus je moet minimaal level 3 zijn. Hoger mag altijd, maar minimaal level 3. Je moet al een plot met een huis al hebben in zone 1 of 2. Maar niet uit waar, als je ergens altijd de zone mag, een plot hebben met huis al in zone 1 en 2. Als je een plot hebt met niks erop, afgekeurd. Je hebt een plot met een huis erop, top. Mag een bedrijf zijn, maar niet uit wat het is, een plot met een huis moet je al hebben. Niet gehad hebben, moet je hebben op dat moment. Ja, je gaat niet je huis verkopen als je dan in Cosmopolitan kan wonen. Nee, moet je hebben. Daarna 60.000 op de bank, dat kan ik allemaal controleren, 60.000 op de bank. En... Dus daar is een Cosmopolitan weer goedgekeurd. Dus je moet zelf in de gaten houden of je naam blauw is geworden. Kom je naar mijn stad, doe je een aanvraag om een plot te kopen. En 1 week later moet er een huis op. Of in ieder geval een bouwaanvraag. Hoe gaat het in werken? Want we weten, de bouwbedrijf kan niet altijd alles even snel doen. Je wordt level... Je bent dus inderdaad level... Je bent level 3. Je bent aangenomen in mijn stad. Je hebt een blauwe naam gekregen. Kom je mijn stad in. Dat is eerst wat je doet. Je gaat naar de stad in. Helemaal top, dan ga je dus inderdaad naar mijn brievenbus die net zag aanvragen plot. Weet je nog, die liet net even zien die brievenbus, dan ga je erin. Vraag je, hé man, ik wil graag plot nummer 84 kopen. Dan kom ik naar je toe. Of natuurlijk een van mijn wethouders, zoals Sander kan dat doen, of dit doet Sanne. Die komen naar je toe, verkopen jou je plot. Dus dat is hartstikke mooi als je het plot gekocht hebt. Super, dan stap 1 heb je dan al compleet. Of in ieder geval moet je die aanvraag doen. Dan kom je vanzelf achter of je antwoord. Binnen een week hebben we sowieso op je geantwoord en heb jij een plot kunnen kopen. Als je het plot hebt, eerst wat je doet, is gewoon meteen een aanvraag indienen om op te bouwen natuurlijk. In die Cosmopolitan, bij het bouwbedrijf. Zodra je je aanvraag hebt ingeleverd, dan is binnen 1 week later een huis erop. Dat kan niet altijd gebeuren natuurlijk, een week later een huis erop staat. Maar dan heb je in ieder geval een aanvraag ingeleverd. Dan ben jij in ieder geval veilig en mag je blijven wonen in Cosmopolitan. Nu komt dus het probleem. Stel je voor, ja, ik wil het plot met mij kopen op de aanvraag. Je hebt dus je aanvraag heb je gedaan. Hartstikke mooi, toppie, van een huis. Kan ik dat niet meer afkeuren. Heb je huis van mij gekocht? Heb je gekregen? Een week later, dus binnen 2 weken, moet je in ieder geval dus die inderdaad gezorgd hebben. Dat je een aanvraag, of je plot in ieder geval iets op je plot staat. In ieder geval hekjes eromheen, want we moeten aanvraag doen. Kom ik erachter dat je het niet gedaan hebt? Heb jij dus, ik ga elke week controleren van ik heb een sheethout bij. Oké, die gast is aangenomen op, gisteren heb ik mensen aangenomen, de 17e. Oké, ga kijken. Op de 17e zijn er 5 mensen aangenomen. Dus de 24e moeten ze een plot hebben. Oké, dus we hebben geen plot aanvraag gedaan. Flikker ik je gewoon mijn stad uit. En dan ben ik dus erger met het oog doen. Je hebt, oké, 24e, hij heeft de 25e heeft hij een plot gekocht. Hartstikke mooi. Dan moet hij voor de 32e, zou het eigenlijk moeten zijn dan. Maar dan maak ik in plaats van 32e, maak ik daar dan de tweede van. Moet hij een aanvraag ingediend hebben. Heeft die geze persoon geen aanvraag ingediend, de hele week niet, de week is voorbij. Haal ik je van je plot af. Gooi ik je uit mijn stad. En ben je gewoon je plot kwijt en dus ook je geld kwijt.
En dan kan je niet boos worden op mij. Nee, jouw eigen schuld. Jij houdt je niet aan de regels van mijn stad. Dat is niet mijn probleem. Jouw probleem. Kan ik niks aan doen. Jij houdt je niet aan de regels. En dat is dus heel erg dom. Nou, we gaan even hier toe. Verboden toegang voor onbevoegden. Dit is zo'n huisje. Oh ja, wat jullie dus moeten doen dus. Inderdaad, een boekje invullen. Ik ga het even laten zien. Helaas heb ik geen boekjes bij me. Een boekje laten invullen voor Cosmopolitan, Heratopia en Industrial. Dus één van de twee. Drie moet je invullen. In mijn geval is dus Cosmopolitan. Dit zijn andere eisen. Mag ik dan wel gaan lezen. Dan gooit je boekje hierin. Klaar, pindakaas. Je krijgt het uiteindelijk wel te horen of je dit is goed of niet. Of je bent aangenomen. Nou, dan ga ik hier naar beneden toe. Hatsenflats. En dan kom je dus hier aan. Dan ga ik lezen. Hier zit Cosmopolitan. Mijn kist. Zijn er veel aanvragen? Holy shit. Dat zijn veel aanvragen. Oké. Dat is wat ik vandaag ga doen. Normaal gesproken heb ik het mee naar mijn kantoor. Ga ik het daar even lezen. Maar omdat ik vandaag een beetje haast heb. Omdat jullie natuurlijk meerdere steden willen zien. Doe ik het even hier de aanvragen. Dus ik ga alles even lezen. Nou, deze waren dus eerst binnen. Nou, gratis eten ben ik altijd tevreden mee natuurlijk. Oeh, een leeg boekje. Mooi, die wil ik sowieso even lezen. Dan ga ik jullie even de perfecte inschrijving laten zien. Ga ik jullie leren hoe je makkelijker aangenomen wordt in mijn stad. Dan gaan we. Holy fuck, jongen. Dit zijn fucking veel boeken. Maar ja, ik weet nu al, ik ga 80% afwijzen, want de meeste mensen vullen het stom in. Beste gemeente Cosmopolitan, ik heb 80% door Cosmo. Verder informatie, werkbouw, om dan een plot. At the moment geen plot, want ik wil er eentje gaan kopen in Cosmopolitan later. Ninjas, aka Nick. Staat er in wat dat level hij is? Staat er niet in. Ga ik zo niet checken. Staat er in hoeveel geld hij heeft? 60k heeft? Staat er niet in. Staat er in dat hij een plot heeft? Nee, ik heb geen plot. Klaar, afgekeurd. Zo simpel is dat. Hallo burgemeester, misschien leuk mensen de kans geven naar Cosmopolitan te komen. Vluchtelingen, bla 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 bla. Nee, oprotten. Ik ga geen vluchtelingen aannemen. Daar is deze hele brievenbus ook niet voor gemaakt. Nee. Ik ben de Magic Chief Executive Officer van Cheeptopia Exclusive. It's exclusive. Maar ja, ik heb een hele mooie rang aan zelf gegeven. Ik ben bijzonder dat die plots in Rolandia. En ik ben ook level 3 en ik heb 250k op mijn rekening staan. Dus er staat in, ik heb plots. En er staat 250k op mijn rekening. Ik wil ook graag mijn eigen bedrijf beginnen. Ik wil graag handelen in enchanted kleding. Ik denk dat ik het beste Cosmopolitan kan beginnen. Leuk. Dat hoef ik al niet te weten. 72, hier staat mijn huis / gebouw op. Dus, dat is het mooie. Zijn plot staat erin. Klopt, check. Hoeveel geld heeft die 250k? Nou, dat doe ik zeg maar zelf. Kan ik dus zeggen level Damatrius is het? Dat is het Damatrius? Damatrius, ja, dus level Damatrius. Hij is level 3, dat klopt dus. En dan kan ik zelfs checken. / money. Damatrius. Bam. Veel te veel geld heeft op de bank. Damatrius heeft dus alle eisen heeft hij voldaan. Om hier in mijn stad te mogen komen. Nou, wat ik normaal gesproken doe, normaal gesproken schrijf ik hem per direct in. Maar aangezien ik nu bezig ben met deze video, ga ik dus niet in mijn docs en mijn pauze staan. Dus die zet ik alvast even hier mee. Want deze gaat mee naar mijn winkel of naar mijn stad. Die is in ieder geval goedgekeurd. Zeg, dat is een mooie aanvraag. Ik heb genoeg geld op mijn bank. 4 plots. Van mij ook nog een winkel komt. Ik zal ook een prima plot van mijn bedrijf hebben. Ik heb nog 2 bedrijven in. Wacht even hoor. Ik heb genoeg geld. 4 plots van mij. Waar ook nog een winkel op komt. Ik heb genoeg geld van die plots voor te bedrijven. Er komt een plot. Die komt binnenkort staan. Plot. Ik wil een mooi huisje kopen in. Droge kever. Ik heb genoeg geld op mijn bank, ja, maar dat is prima. Maar je ziet nergens je level. Ik ga dat niet controleren. Moet je maar meter je aanvraag invullen. Heel veel mooie verhaaltjes. Ben ik niet in geïnteresseerd in die verhaaltjes. Ja, ik wil dit. Boeit me geen ene piep wat jij wilt doen in mijn stad. Je moet gewoon zorgen dat je aanvraag goed is. Ik zie nergens jouw level staan. Ja, ik heb het genoeg. Ik ga dat niet controleren. Daar heb ik er tijd voor. Sorry. Verkeerde aanvraag. Niet goed ingevuld. Spijt me. Beste gemeente Cosmopolitan. Ik wil me graag invullen voor Cosmopolitan. Ik ben van plan hier mijn huis in te zetten. Ik wil graag een paar bedrijven openen. Heel leuk. Ik zou het vinden als me toegelaten. Ik heb zelf nu 3 plots. Ik heb plot 12, 15, 106 Rolandia. Ik heb nog 22 kamerbank. Over toegelaten wordt. Mijn grote vriend. De echte prof. Leuke aanvraag. Je zat in plots. Met nummers erop. Mooi. Genoeg geld op je bank. Zeg je mooi. Maar je level staat er niet bij. Dus nee, sorry. Afgekeurd. Wil jij zeggen, deel je bent streng? Ja, helaas. Als jij in Nederlands, het echte wereldje, de echte wereld, en de gemeente een aanvraag doet en je vergeet bijvoorbeeld je naam erin te zetten, of je leeftijd, of je man of vrouw bent, of je huisnummer, ja, dan krijg je ook weer geen antwoord, want dan kunnen ze je niet vinden, want dan klopt het gewoon niet. Dus je aanvraag oncorrect, niet correct ingevuld wordt, zeg maar. Dus daarom. Waarschijnlijk lezen ze dit helemaal door. Waarom? Maar ik voldoe niet aan de eisen. Maar ik heb een verhaal waarom ik echt zo'n zo'n 2 moet. Ik was soms helemaal veilig van het mysteriegebouw. De eerste tijd vond ik het niet gewerkt, want ik niet zo'n 2 kan. Want dan hebben ze nog steeds geen beveiliger. Maar ze vonden mij goed. Maar ik kan niet zo'n 2. Blablabla. Ja, I'm Stussy. Sorry. Geen uitzonderingen. Je hebt niet de eisen. Er staat er duidelijk in. Je moet, zeg je.
Je zegt moet. Nee, ik moet niks. Je hebt de eisen. Het spijt me. Ben ik heel streng wat dit is. Want als jij zegt, ja, maar ik moet. Ik ben een goede beveiliger. Maar ik ben geen zone 2. Maar dan gaat iedereen zeggen. Dan gaat alle duizenden mensen die Mindtopia spelen zeggen. Ja, maar ik ben ook een goede beveiliger. Ik ben ook zone 2 in. Dus ook nee. Sorry. Niet netjes ingevuld. Yo, Cosmopolitan. Nou, Politian. Maar oké. Okay. Ik zeg even het bouwbedrijf van Cosmopolitan. Dat had ik afgesproken met papa Warlord. Hij samen gaan fixen met de burgemeester van Cosmopolitan. Maar nu is er dan niet gebeurd. Ik had een paar dagen met Bjorn gebeld. Ja, leuk voor Bjorn en Bjorn. Randia, Bjorn, David Kuipers. Nou, David Kuipers zit niks in van je level. Zit helemaal niks in. Sorry. Niet goed genoeg. Morgen ben ik wel 16 jaar. Hoef ik helemaal niet te weten. Bij deze ben ik level 3. En mijn plot in Kredel nummer 62. Klopt en klopt. Ik heb deze heb ik ook 90k op mijn bank staan. Heb ik ook plots betonnen van deze gekocht. Een nieuw systeem heb ik een plat aangevraagd gedaan. Heleboel troep wat ik niet hoef te weten allemaal. Het enige wat ik wil weten is letterlijk. Dat is het enige wat ik wil weten. Level 3. Check. Plot in Kredel nummer. Check. Deze 90k op mijn bank gaan. Check. Mooi. Aangenomen in de stad. Meer hoef je niet te weten. Het was echt heel makkelijk. Ik zag me heel graag aanmelden voor waar ik wiel naar de godstad en daar een baan hebben. Mijn naam is Peter Jan. Oké. Okay. Duidelijk. Ik denk dat die best wel duidelijk is. Oké, okay, nou. Wow, dat is niet goed. Volgende vraag. Ah, Cosmo, ik moet me laten inschrijven voor Cosmo. Cosmopolitan, prima, maar zeg maar niet. Ik heb 661k op de bank, 4073, boeit me niet. En plot nummer 4 in Cosmopolitan, met een huis tenminste in aanbouw. Ik ben ook level 3. En ik voldoen dus aan alle eisen. Ik hoop snel van u te horen. Het ligt goed Delphin. Hij oont al een plot in Cosmopolitan. Nummer 4. Oké. Okay. Oh ja, oké. Okay. Oké, dat ga ik later controleren. Zijn level zat erin, zijn geld zat erin en hij heeft een plot in de Cosmopolitan al. Dus ga ik even checken welke het is. Volgens mij heeft hij zelfs eentje van nummer 4 is op Uptown. Dus dan heeft hij veel geld. Oké. Okay. Ik ben Kapoe, ik ben de speler van 90 jaar. Ik wou vragen aan Cosmopolitan wonen. Ik was van meteen in proefvergeten Cosmopolitan. Leuk voor je, maar ik ben haast niet op mijn taak voldoen. Ik ben naar 22 gegaan, omdat ik 1 kaderbank klopt. Ik heb een plot in Rolandia, klopt. En ik ben level 3. Zie andere zijde, hoef ik niet te zien, want hij klopt. Goeie aanvraag, Kapoe. Goeie aanvraag. Nou. In ieder geval, het is best wel duidelijk, anders gaat deze video alleen nog maar langer duren, want ik moet nog 3 steden langs. En ik moet nog heel veel dingen regelen daarmee. Zo gaat het dus in zijn werking. In ieder geval, dat wil ik even laten zien. Zo, dat is het werk van een burgemeester. Nu ga ik jullie laten zien, want ik zag volgens mij een leeg boekje hier ook. Ik ga het vragen. Vriendelijk vriend, niet naar binnen. Wie heeft er even een boekje voor me? Hallo? Voor me. Wie heeft er een boekje voor me? Wie heeft er een boekje voor me? Wie heeft er een boekje voor me? Ik wil een boekje. Nou, gooi me neer dan. Thanks. Nou, oké. Okay. Ik heb 2 dan ook goed. Bedankt. Oké. Okay. Thanks. Nou, dan ga ik het even laten zien. Heel simpel. Het hoeft niet eens moeilijk te zijn. Hoe ik het zou willen zien. Heel simpel. Aanvraag. Inwonerschap. Cosmopolitan. Bats. En doe je gewoon streepjes. Vind ik altijd chill een boekje. Goed. Naam. Voor mij is dus, hoppakee, Rotjochi, level 3, plot nummer, ja, ik heb plot nummer, volgens mij 153, te Contraxia, in Contraxia bijvoorbeeld, ik heb helemaal geen plot nummer 153 Contraxia, maar ja, goed, voor het voorbeeld, plot nummer 153, te Contraxia, geld op bank is 1.3847. Klaar. Ik hoop van u te horen. Een vriendelijke groet. Tot Jochie. Klaar. That's it. 1 pagina. Ik wil je naam. Hebbes. Level 3. Hebbes. Plotnummer. Hebbes. Geld op de bank. Hebbes. Sign. Aanvraag. Voorbeeld. Ik doe gewoon voorbeeld. Aanvraag. Hier, dat is het. Meer hoef je niet. Dat is het perfecte voorbeeld. Klaar, meer hoef je niet te weten. Aanvraag. Zo moet ik het dus doen. In ieder geval, zo gaat dus de werking van mij als burgemeester van Cosmopolitan. Ik weet dat het heel veel werk is, want je zag net hoeveel tijd ik al kwijt was. Een kwartiertje, ongeveer 10 minuten aan 10 aanvraagjes. Nou, ik heb er niet eens de helft van de kist gehad. Ik kom bijvoorbeeld hier, die is namelijk die van Contraxia. Ik denk dat dit is wat de volste is. Dus ik ga even checken, kijken nemen. Nou, Contraxia, hoeveel mensen hebben zich hier aangemeld, die hebben hiervoor. Cosmopolitan.
Zoveel. Zoveel. Met de hele boekjes al gehad, hè? Maar ik heb er 1, 2, 3, 4, 5 pas goedgekeurd. 4, sorry. Holy fuck. Dus ja, dat is een beetje de taak als burgemeesterschap. Ik ga niet mijn video's allemaal, dat is even belangrijk wat jullie moeten weten. Ik ga niet al mijn video's zo laten worden. Ik ga niet alleen maar dit soort dingen met jullie doen, want dat is saai. Maar ik wilde jullie wel even laten zien wat de main taak van mij wordt. Wat ik zo'n beetje aan het doen met een Cosmopolitan en hoe het in zijn werking gaat. Nou goed, stel je voor, je bent aangenomen een Cosmopolitan. En je moet dus een plot kopen. Hallo Davenport. Je moet dus een plot kopen. Nou, het eerste wat je gaat doen natuurlijk is richting het gemeentehuis. Want je bent net aangenomen. Je ziet je nou als blauw. Hartstikke awesome. Hartstikke top. Hartstikke vet. Dan ga je naar mijn plot ding natuurlijk. Naar mijn gemeentehuis. Ik verdwaal nog steeds als de malle. Ik verdwaal nog steeds altijd hier zo. Volgens mij heeft David dit ding gekocht. Het plot. Hartstikke gezellig. Maar dan ga je naar het gemeentehuis. Dus rennen. En daar ga je dus je plotaanvraag doen. In de volgende episodes ga ik namelijk met jullie ook hebben over bouwaanvragen, bouw aanpakken en praatje natuurlijk hebben met Duffy. En voor gemeentegeld heb ik nodig. Want ik ga dit gigantische, klote, lelijke bouwputvalding plat gooien. En dan komt een heel mooi stukje, ja, een mooie plein gaat hier in het midden komen natuurlijk. Met een partyplace waar mensen kunnen chillen. Het wordt heel gezellig. Ik wil mijn gemeentehuis aanpassen, want dit is echt super lelijk. Ziet er niet uit. Super dom. Dus dat. En in ieder geval, plot aanvragen doe je dus hier. Dan gooi je gewoon erin als je plot aanvraagt en ploep. Oké, deel. Ploep. Zo dus. Nou, dan zit hij erin. Dan kan ik hem lezen. Zo simpel is het al. En hier kan je overige vragen stellen. Van aanvragen. Op die manier dus. Maar, op die manier gaan we dus te werk hier in Cosmopolitan. Dat is even belangrijk voor jullie te weten. Ook iets voor jullie te weten. Binnen 2 dagen heb je antwoord. Dus hou goed als je een aanvraag ingediend hebt. Goed je account in de gaten. Inderdaad, of je naam blauw geworden is. Binnen 2 dagen, 24, 48 uur, heb jij antwoord van mij gekregen. Of inderdaad, jij in Cosmopolitan mag zitten, ja of nee. Dus hou het goed in de gaten. Want ik ga helaas jou uit de stad moeten gooien. Als jij niet opgelet hebt dat jij zone 2 bent aangenomen. Ga er niet op letten. Moet jij zelf op letten. Want ik ga niet alles voor, al het werk voor jou kunnen doen. Want er zijn, zoals je ziet, knijterveel aanvragen gewoon. Dus let gewoon goed op als je iets aanvraagt van mij. Want ja, ik ga het niet voor jou kunnen. Ik ga je niet elke keer kunnen aanspreken achter jouw kont aan zitten. Daar heb ik geen tijd voor. Dus mensen, in ieder geval. Ik wil je bedanken voor het kijken. Het was even een normale episode. Gewoon buiten roleplay. Hoor meer echt van oké, ik ga mensen aan moeten nemen in mijn stad. Hoe gaat het in zijn werking? Dat is nu hopelijk duidelijk voor jullie. Doe zeker even een blauw duimpje achter omhoog. Als je Mindtopia heel erg awesome vindt. Volgende episode gaan we lekker meer leukere taken als burgemeester doen. Want dit wil ik niet voor jullie blijven doen. Dit is een beetje stom gewoon te doen voor jullie. Zie je graag in de volgende video. Ik wil je bedanken voor het kijken. Later de massa ziens. En natuurlijk. Peace.